We maken een wandeling door het Historisch Centrum. En een vaartocht over de leien. We beginnen bij het Belfort van Gent. De bouw van het Belfort begon in 1313. Pas in 1380 werd het complex met uitkijktoren en stormklok voltooid. Op het Amy Brownplein staat sinds 2012 de stadshal, beter bekend als de Schapenhal. Er zitten ongeveer 1400 ramen in het dak. Op de vijfde sokkel heeft de klok, de grote triomfant, zijn thuis gevonden. De fonteine werd gebouwd in 1539. De fontein der geknielden, in de volksmond bekend als de pisserkes. We beginnen met de vaartocht over de leien. Goed, dames en heren, we bevinden ons in Gent, vanzelfsprekend. Maar waar in Gent? Dat is een uitstekende vraag. We bevinden ons pal in het midden van het Gentse stadscentrum. We kunnen ons niet meer in het stadscentrum bevinden dan op dit eigenste moment. We bevinden ons niet alleen in het stadscentrum, maar tegelijk ook in de oudste handelshaven van Gent. Deze haven hier werd zo'n 1000 jaar geleden gesticht, gebouwd. Rechts van ons hebben we de korenlijn, links zien we de graslijn. We gaan zo meteen aan de linkerkant beginnen. So here we are right in the middle of the city center of the city of Ghent. We are physically unable to get any more inside of the city center than we are right now. Currently we are in an old harbor, the first commercial harbor of the city, which was constructed 1000 years ago. On the right hand side we have the grain quay, and on the left hand side we see the grass quay. We'll start on the left hand side. Goed, dames en heren, beter om te beginnen. Ja, dat bij het oudste gebouw van de haven, nietwaar? Wel, dat is het grijze gebouw hier links van ons. Het is zo'n slordige 900 jaar oud. En het was een van de vele tientallen opslagplaatsen, stapelhuizen, die we hier in en rond de haven hadden. Voor de vrachtschepen die met vele ladingen, cargo zeg maar, kwamen. Dat bestond voornamelijk uit goederen voor ingrediënten voor twee magische woorden: bier en brood. En dat zijn de pijlers van onze samenleving geweest. En bier eigenlijk nog steeds een klein beetje, een brood laat ik in het midden. Maar goed, ja, zo was het vroeger. So the oldest building in the harbor, ladies and gentlemen, that is the grey one, right here on our left-hand side. It goes back to the 12th century, and it was one of the many dozens of storehouses, warehouses that we needed in and around the harbor. For all the barges, the ships that came here with their cargo, they would put the cargo via this side, inside of the building, and then it was sold on the other side, where we have the grain market. But, how things went around here in our harbor. Follow with that cute little building on the right of it with the blue balcony behind the black parasol there. Well, this used to be the toll house, tax-paying house, let's say, which is still its name nowadays. But nowadays it is the smallest bar, the smallest pub that we have here in the city center. And it's actually for sale. So if you are convinced enough about a beautiful city and want to hang out here on a more permanent basis, well, what can I say? You have arrived just in time. Chocolate, you have some good karma here. En dat kleine koddengebouwtje, rechts van het stapelhuis, achter die zwarte parasol, kunt u nog een glip opvangen van dat blauw balkonnetje. Dat was ooit het tolhuisje en het heet nu nog steeds het tolhuisje, waar vandaag zit de kleinste kroeg hier in de Gentse binnenstad en het staat over te nemen. Dat ze zegt van de stad Gent bevat mij dermate dat ik mijn leven verder wil uitbouwen hier. Wel, dat is perfect mogelijk. En sla een slag, het is nu of nooit. En rechts ervan kun je ook rechts onderaan op de gevel aflezen, nietwaar? Het korenmetershuis. Daar staat ook de gilde, de vakvereniging zeg maar, van de korenmeters, zeg maar de centrale administratie in der tijd. We zijn daar blijven Belgen natuurlijk. Belgen en administratie is een zeer duurzaam huwelijk gebleken, nietwaar?
En blijkbaar was dat in de middeleeuwen ook wel het geval. Ja, de volksaard verandert minder dan de tijd. And on the right of the small tall house of the Blue Dawn, now here we see the former guild house of the grain measurers, which was more or less the, well, let's say, the medieval equivalent of the central administration. Now we are Belgians, we are very fond of administration, of course. We have chocolate, we have fries, beer, waffles, and administration. I would say that is more or less the essence of being Belgian, and apparently that was already the case many centuries before the Kingdom of Belgium even existed. So it's very deep in our souls, somewhere to be found. Yes. Have a small alley, and on the right of the alley with the ship carved above the door. Now here we see what used to be the most important building in the harbour. This was not the guild house, but this time of the free boatmen, free skippers, free bowmen, same thing. And the free bowmen, those were the Ghentian bowmen, the local skippers, who had many privileges. One of those privileges was the fact that they did not have to pay toll or taxes at all to make use of the harbour and all its facilities. So of course they became very rich, and they were a bit criminals as well. But you know, in those days, who was the criminal? I don't know. Nothing has changed perhaps, but that's another boat trip, ladies and gentlemen. Een klein steegje, hè? Rechts van het steegje met het schip boven de deur. Dit was ooit het belangrijkste huis hier in de haven. Dit was het gildehuis van de vrije schippers. En de vrije scheepslui, dames en heren, dat waren de Gentse schippers die eenvoudigweg een vrijstelling genoten van het betalen van tol. Nou, ze konden hier gewoon handel drijven zoveel ze wilden, naar hartelust en alle winst rechtstreeks opstrijken. Tot ook een beetje banditten, hè? Maar goed, criminelen. We kunnen ook zeggen dat het gewoon gemixte zaaklui waren. Het is maar hoe het bekijkt. En dat was vroeger precies hetzelfde. Hier hebben we ook het meest recente gebouw van de haven, het voormalige postkantoor van Gent, former post office of Ghent, here on the corner, the most recent building in the harbour. And you have the St. Michael's Bridge right in front of us, the St. Michielsbrug recht voor ons. En een van de bijnamen van Gent is de Drietorensstad. Misschien hebt u dat ooit al eens ergens vernomen. Nou, we gaan eens een kijkje nemen, hè. Zometeen links van ons, onze middeleeuwse skyline. One of the nicknames of Ghent is the Three Towers City. That's one of the several nicknames that we have. And here on the left hand side we can see why that is. Yes. Daar zijn ze alle. Te beginnen helemaal achteraan, de Sint-Baafskathedraal natuurlijk. Thuis van de aanbidding van het Lam Gods, nietwaar? Van de gebroeders Van Eyck, ook een zus, dat wordt niet zo vaak vermeld, een zeer getalenteerd schilderes. In het midden herkennen we het Belfort en het bijzonder aan de draak, de gulden draak, helemaal bovenaan. Het is dus geen kip, hè. Zo mensen denken, dat is gewoon kieken daar en dan gaat het maar het is dus echt een draaksje, dames en heren. En recht voor ons, of links zo wel, de Sint-Niklaaskerk. So in the back, of course, the St. Bedel's Cathedral, almost the Ghent altarpiece, one of the most important paintings ever made by human hands, just what it is. Well, in the middle we see the belfry with the dragon, the gold-plated dragon right up there, which is also the name of a beer, golden dragon. It's very nice, quite strong. I prefer to call it breakfast of champions, you know, but just that's another way of looking at things. And right in front of us, St. Nicholas Church. There you go, a postcard in real life. Postkaartje in het echt. Three Towers of the Three Towers City. De Arteveldenstad. Dat is ook nog bijnaam van Gent. De stad van de stroppendragers, nog eentje. Wij spreken gemakshalve over Gent. Dat volstaat, dat is klaar en helder, duidelijk genoeg voor ons. Geniet van de schaduw, dames en heren, want het is zo weer voorbij. Rechts voor ons, de achterzijde van de grootste kerk van Gent, de Sint-Michielskerk. Met trouwens ook een Antoon van Dijk schilderij binnenin, hè. Als de houdt van de betere schilderkunst, zeker eens binnenspringen. Here on the right hand side, we see the backside of the largest church in Ghent, the St. Michael's Church. And if you are fond of masterpieces, well, I can tell you there is an original Antoon van Dijk grand masterpiece right here in the church. Dominicanenklooster uit de 13e eeuw, waar ooit het eerste ziekenhuis van Gent in was gevestigd. En zo'n 60 jaar geleden kwam het in handen van de Gentse Universiteit. En na grondige opknapbeurt door het sinds als Historisch Centrum van onze Gent. Congressen, lezingen, doctoraatsverdedigingen, u kent het wel allemaal, hè, de ganse academische mekmak, de Sanctum Boutique. Het ben je allemaal binnenin. Here on the right hand side, ladies and gentlemen, you see the backside of the oldest and the largest monastery here in the city center. The former Dominican monastery from the 13th century. Now the first hospital of Ghent used to be right in here. Then 60 years ago it became property of the Ghent University. And well, since then it serves as the official Congress Center of our fine university. Congresses, lectures, doctoral defenses, champagne, oysters, just a regular daily academic activities really. It all happens, the magic happens, right here inside of the building.
Dames en heren, ik weet het bijzonder goed uit eerste hand, zeg maar. Aangezien ik als student hier zelf gewerkt heb in het pand. We spreken gewoon over het pand in de volksmond. Op zich niet zo bijzonder, veel mensen hebben hier gewerkt. Zeer fraai, hè. 15e eeuwse fresco's en al, het is echt zwaar de moeite. Maar we zien dat kleine bakstenen gebouwd hier links van ons. Hè. Hier wordt vandaag de vuile was in gesorteerd. Hè. Ik heb werkelijk honderden smerige t-shirts hier binnen gesorteerd. Maar vroeger was dit iets helemaal anders uiteraard. Hè. Dit was ooit het gemak, het toilet zeg maar. Het enige toilet voor de 150 broeders die hier verbleven. Dus stelde zich op de kade maar een lange rij volwassen mannen in hoge nood verkerend, smekend om de genade gods voor. En onderaan stellen we ook vast dat alles rechtstreeks het water in vloepte. Ja, zo ga je dus chassen vergeten. Open riolen, weet je wel, ja, alles mee te maken. En wat het meteen ook de reden is dat ik mij heb laten vertellen dat de beroemde uitdrukking holy shit misschien wel iets te maken zou kunnen hebben met deze bijzondere vorm van architectuur, laten we zeggen. Ik kan dat bevestigen nog ontkennen, maar laten we zeggen dat het oor af en toe ook wat wil. Niks menselijks is ons vreemd. Small brick building here on the left hand side, ladies and gentlemen. This used to be the toilet. It used to be the only toilet. But the 150 brothers used to live here. Yes, the monies must have been rather intense, let's say. And as we can see down below there, everything dropped straight into the river. Yes, a very dirty river. Which is the reason that I was told that the famous expression holy shit perhaps has something to do with this very specific type of architecture. Sounds a bit strange perhaps, but you know. Now in the second part of the Middle Ages, some would call it, ladies and gentlemen, let's say 600, 700, 800 years ago, something like that. Here in the city we had 60,000 inhabitants, which is peanuts nowadays of course, but in those days Ghent was actually one of the largest European cities for more than 3 centuries. Yeah, it's true. Ghent was really a true medieval metropolitan city at the time. Nowadays, the city of Ghent is the largest student city of the Kingdom of Belgium. This year we have here, give and take, 80,000 students on a population of 260,000 inhabitants. So we could say that, well, roughly 1 in 3 people that you see around is a student. We are pretty much the youngest city in the entire country. Ja, Gent was tijdens de tweede helft van de middeleeuwen, zo 600, 700, 800 jaar geleden, na Parijs, gedurende meer dan 300 jaar de grootste Europese stad. Gent was met andere woorden een echte middeleeuwse metropole, een wereldstad, aan de maatstaven van toen natuurlijk. Hè. En vandaag is Gent de grootste studentenstad van België. Op dit academiejaar tellen we hier om en bij de 80.000 studenten op een bevolking van 260.000 inwoners. Dus de gemiddelde leeftijd hier in Gent is gewoon zo'n 34 jaar oud ongeveer. En daarmee zijn we dan ook een van de jongste steden van ons apenlandje, zoals sommigen het wel eens omschrijven. Dan zijn we terug in de haven. Rechts, herinner u, de graslei, grass quay. On the right hand side, de grain quay, de korenlei aan de linkerzijde. En een klein beetje verder hier aan onze linkerkant zien we deze bakstenen gevel met 2 vergulde zwanen. Nietwaar? Wel, in dat gebouw bevond zich ooit een café en een brouwerij, de Zwaan genaamd. Tegelijk was het ook een huis van plezier. Ja, inderdaad, het is vandaag een hotel. Misschien is er nog steeds wat valt er al plezier te rapen. Ik heb me laten vertellen dat er een bowlingbaan is, dus er zou kunnen plezier gegarandeerd zijn. Maar in ieder geval, dat was de functie vroeger, dus we het gewoon daar laten. See this facade here on the left hand side with 2 swans, 2 gold-plated swans, right? Now this building used to be a brewery and a pub, bar, called The Swan. At the same time it was a house of pleasure as well. If you know what I mean, well, yes, well. It was a commercial harbor, wasn't it? Now we have many sorts of, let's say, economic activities all throughout the harbor. It's a very urgent example, not in the least among the non-Gentian boatmen, the unfree boatmen. Remember, they had their own guild house, very close by to the Swan actually, in yellow, sit on the left hand side, and they had to pay a toll or tax in a small toll house. Remember, that toll took about 25% of the cargo. Het gele gebouw, links van ons hier, dit is het voormalige gildehuis van de onvrije schippers. Dus ja, met andere woorden, de niet-Gentse schippers. En zij moesten wel een tol betalen. Het kleine tolhuisje dat we eerder hebben gezien, die tol bedroeg zo'n 25% van de lading. En vandaag betalen Belgen gemiddeld zo'n 50% belasting. Ongeveer, de ene wel meer, de andere wel minder. Sommige mensen helemaal niet, maar voor die tijden zijn ook wel stilaan voorbij. Yes, nowadays here in Belgium, we pay about 50% taxes on our wages, which is a lot of course, but we receive a lot in return. Excellent healthcare, education, affordable, basic things like that.
which comes with the cost. We have left the harbor, we zijn de haven uitgevaren. De oude vismijn zien we hier recht voor ons. Aan de rechterzijde het voormalige vleeshuis, het voormalige slachthuis uit de 15e eeuw. Het wordt gerenoveerd momenteel. Ja, het wordt tijd, hè. Kunnen we wel zeggen. Right hand side, the Great Butcher's Hall, former abattoir from the 15th century. It is being restored. It was about time, and it will take another 7 years. So if you have some time left in 2030, feel free to come back, and we'll see what has happened with it. Het kleine ijzeren brugje daar recht voor ons, waar we er net ook onderdoor zijn gevaren, heet de Onthoofdingsbrug. Nou, het was een executieplaats, een van de verschillende die we hier hadden, de middeleeuwen vredetijden. The Decapitation Bridge is the name of this bridge here right in front of us. It was an execution spot. We had several of those, unfortunately, during the Middle Ages. Violence was just another daily thing. Vindt u dit een leuke video? Abonneer u op mijn kanaal. Druk even op het belletje, hoeft u geen video meer te missen.